nummer 15. Ja, Hester. Ja, dit was toevallig zo, hè. En dan ben jij dus mee, hè. Ja, ik kan jullie met elkaar over zonder nummer. Het is goed dat jullie niet hetzelfde nummer hebben, hè. Anders zou het mis zijn. Dan mogen jullie vertrekken. 1, 2. Ja. Het is meteen op nummer 39. Mans van de Vijver. Mister Dikke Bandenkoers IJsendijke. Hoe is het allemaal zo gekomen, de Dikke Bandenkoers? Ja, de Dikke Bandenkoers is eigenlijk ontstaan uit de vroegere Pinkster Kermiskoers in de jaren 30 al gestart met organiseren. En in de latere jaren is eigenlijk dat een beetje de klad erin gekomen. Minder deelnemers, minder publiek en we dachten ja, die derde dinsdag in IJsendijke, die derde dinsdag, die moeten we proberen te behouden. En ja, dan denken we gaan het eens proberen met de jeugd. En dat is aangeslagen. De jeugd van IJsendijke hebben we op de fiets gekregen op die derde dinsdag van de kermis. En later is er de Solex race bijgekomen en ik denk dat we op die manier de mensen die dat toen georganiseerd hebben en nu nog steeds organiseren, eigenlijk die vierde kermisdag, die derde dinsdag, die derde Pinksterdag hebben gered door die organisatie. Maar het koersen zit bij jou in het bloed, dat is bij jou met de geboorte meegegeven. Ik herinner me als klein jongetje organiseerde je de Ronde van Waagjes. Ja, klopt. En de Dikke Bandenkoers is dan een logisch vervolg, denk ik. Klopt, we hebben toen eigenlijk in de tijd, in de jaren 90 zag ik in het KMU-district Zeeland in het bestuur gekomen. Hebben gezien dat er dus eigenlijk een afnemende belangstelling was voor het wielrennen aan zich in de provincie. Met name bij de jeugd, bij de nieuwelingen en de junioren. En we zijn eigenlijk toen met de dikke bandenwedstrijden begonnen in heel de provincie Zeeland. En in IJsendijk is het eigenlijk iets van blijvende waarde gebleken. Dus. Maar we zijn toen eigenlijk in de jaren 90 eigenlijk alle Zeeuwse dorpen langs gegaan met de wielerverenigingen in de provincie Zeeland. En ondertussen woon je alweer heel lang in Rotterdam. Ja. Je deed ooit de markante uitspraak: Rotterdam is het IJsendijke van Zuid-Holland. Betekent dat dat ook Rotterdam overstag is? Rotterdam, ook afgelopen zaterdag heb ik in Rotterdam bij de wielervereniging Ahoy een wielerwedstrijd voor de jeugd mogen verslaan. Op het parcours van de Rotterdamse wielerclub Ahoy. Ook daar wordt dus aan de toekomst van het wielrennen gewerkt. Nou, dat is fantastisch, Frank. Ik hoop alleen dat de Rotterdamse evenementen nooit op derde Pinksteren georganiseerd zullen worden, want dan verwachten we jou. Absoluut, ik zorg daar ook voor in de kalendersamenstelling. Derde Pinksterdag IJsendijke. Altijd, voor nu en altijd, voor eeuwig en altijd. Absoluut. Frank de Bruiker, bedankt voor dit interview. Dankjewel. Mans van de Vijver, fantastisch hoor. Geweldig. En hier ook de laatste ronde, Cas Spijker uit Biervliet. Nog één rondje. Cas Spijker, daar komt daar Bodien van der Velde. Bodien, kom op, je kan het. Eén rondje nog, Bodien van der Velde. Fantastisch, Bodien. Wat een prachtige prestatie, hè. Winnaar in de categorie 2000. Steek je fietsman in de lucht, net als Mathieu van der Poel. Geweldig. Gijs Della, fantastisch, hè. Wat is prestatie. Ja, Mans van de Vijver, hè. Fantastisch. En pas op het oversteken. Want hier de derde plaats, Cas Spijker uit Biervliet. Geweldig gedaan, Cas Spijker. En dan komen we nog binnen voor Dien van der Velde. Blijft dan nu wel graven. Fantastisch. Geweldig lachen. Stan van de Vijver. Mama, en jouw naam is? Daphne de Wilde. Oei, bijna je draad. Draad erop. Ja, zag jij, hè? Niks zeggen, hè? Dat is toch ook niet eerlijk eigenlijk. En wie taal af van 3, 2. En daar gaan we eens kijken. Nummer 27 is Volgende. Die in de verre stad, gevolgd door Anouk Smet. En ik zie dat het hele peloton in een van de laatste posities voorstelt. En we schijnen met nog 3 ronden terrein nummer 27. Kies van de Zande. Gevolgd door de nummer 32 Anouk Smet. En de nummer 4 Evie de Leijzen. 183 Lucas van der Voorde. En dan is het nummer 55 en dat behoort toe aan Mika Huis. 2 ronden Hans, hopelijk voluit. En dan gaan we eens kijken hier. Nog steeds op de eerste plaats ligt hij. Nog steeds zal spannend worden hoor. Anouk de Smet. En hier op de derde en de vierde plaats nummer 55 Mika Huis en nummer 4 Evie de Leijzen. Die vier. En hier is echt de laatste ronde. De laatste ronde voor Kies van der Zande. En hier Guus Rips. Voor de laatste ronde hier. Uw applaus voor Ties van der Zande.
Geweldig gedaan. Nummer 49. Thijs, doe je ook wel eens een rondje scholen schraf? Weet je dat er liggen? Op de tweede plaats is geëindigd nummer 5 met Mika Huis. Waar kom je nou weer allemaal vandaan, Mika? Uit Hulst. Hoe kom je terecht in IJsendijk, zo ver weg? Gewoon. Met de auto of met de fiets? Zo. Oh, kijk, dat scheelt natuurlijk al aan Mika. En op de winnaar van deze categorie, nummer 27, Ties van der Zanden. Ben je blij, Ties? Kijk eens blij. Fantastisch man, Mika Huis. Op de eerste plaats, Huub Timmers. En jij bent? En jouw achternaam? V. Duivetter, uit Biervliet. Van het wielergeslacht Duivetter. En jij bent? Sanne Haas. Sanne Haas. 3, 2. En daar gaan we. Ja, 4 rondjes. En het is meteen de nummer 24. Ralf Groosman die de leiding pakt voor Dex Racing uit Biervliet. En ik zeg zo'n ongelooflijk tempo hier. Het is het nummer 50. Sanne Haas uit IJsendijken. En dan komt Dieke van der Vijver. Ja. Dieke van der Vijver, hè. Die doet het toch wel goed hoor. En het is op 24 Ralf Groosman. Beetje versluis. Het is Dex Racing. Fantastisch. Dieke van der Vijver. Oei, Sanne Haas op de tweede plaats. En Ralf Groos, laatste ronde. Dieke van der Vijver. Laatste ronde. De pannen goed leggen op het dak van de van de Vijver. Uw applaus voor Dieke van de Vijver. Fantastisch gedaan. Dieke van de Vijver. Prachtige binnenkomst van de nummer 11. Pins Versluis. En voor de nummer 2. Dieke van de Vijver. Die wint hier toch, hè. Fantastisch. Ja, officieel Haas die staat ook al klaar. En oma ook al. Zo'n dubbele foto's. Landscape zijn de foto's mooi trouwens, mensen. Net als 2015. Kijk, dat is kort en krachtig en duidelijk. En jouw naam is? Laurens van der Voorde. Lau, kijk, Luc de Smets. En jouw naam? 5 rondjes. 3, 2, 1 sloeg boven, was de verrassing. Het geboortejaar 2015 met meteen een schieringlijst, gevolgd door Lara Hemschoot. Kijkers, ik zie hier een Pijker uit Biervliet, Sam Pijker. Ik zie nummer 41, Tieme de Wilde, nummer 1 Lara Hemschoot. En hier hebben we de passage van een nummer stijl. Ja, die zitten op het netjes op de fiets, Lara Hemschoot. Remy de Reizer weer, die gaat als laatste ronde beginnen, Remy. De laatste ronde. Ja, hij staat me vast toch een partij te trappen op die trap. De Reizer, die komt van de tweede plek. Ik denk dat dat wel eens Luc de Smet kan zijn. Op de tweede plaats inderdaad de nummer 31, Luc de Smet. Op de derde plaats, ja, juich, Laurens van der Voorde wordt derde. En we hebben nu direct in afweging fantastisch skating. En op de vijfde plaats de binnenkomst van Ralf van Koeken. Remy de Reizer, wel gedaan, Luc de Smet en Laurens van der Voorde. Wat een podium mensen, komt het er dus verder niet maar. Voor hetzelfde had denk ik, gaat Sidari Guus. Europa.